Afgelopen weekend vonden op Raceway Venray de clubkampioenschappen van Kartclub Venray plaats. In 3 categorieën gingen de leden de strijd met elkaar aan. De minis van 8 tot 12 jaar, de junioren van 12 tot 15 jaar en 15-plussers. Organisator Ben de Feiter vertelt over de mogelijkheden op de kartclub. Kartclub Venray is eigenlijk onderverdeeld in 3 groepen. Dus we hebben de short track car. Is eigenlijk een evenement met twingo's, waarin dat de mensen op tijd rijden een eerste circuitervaring kunnen doen. Het tweede is de huurkart-evenementen. Dus zowel op woensdag en vrijdag, waarin dat wij de training organiseren met de huurkarts. En dan de clubraces 5 keer per jaar, waarin dat we een categorie hebben, huurkart, voor de mensen die niet over een privékart beschikken. En dan hebben we nog de categorie privékarts, dus de mensen die een eigen kart hebben, kunnen hier in de club eigenlijk een race komen rijden voor de fun. De kartclub is erg populair, ook bij de Zuiderburen. Omdat wij een betaalbare wedstrijd aanbieden op een heel clubniveau, dus allemaal heel gemoedelijk. En we opteren ook om de lagere klasses aan het bod te laten komen. Hier vanaf 9 pk kunnen vanaf junioren al meedoen. Dat is ook een betaalbare klasse tegenover de grote competitiekars, waarin budgetair toch iets moeilijker is of groter is, laten we maar zeggen. En proberen wij hier op een laag niveau de mensen aan het karten te krijgen om ze een leuke namiddag te bezorgen. Door fatale ongevallen in de Formule 1 en IndyCars de afgelopen seizoenen is de veiligheid van coureurs enorm onder een vergrootglas komen te liggen. Maar hoe veilig is de kartsport eigenlijk? Ik denk dat je in voetbal veel meer accidenten ziet dan in karting of in autosport algemeen. Natuurlijk, je ziet met snelheid, maar ja, alle veiligheidsmaatregelen worden hier ook genomen. De kinderen zijn voorzien van de nodige bescherming, de volwassenen ook. Al het circuit is volledig aangepast aan de laatste nieuwe eisen. De familie Maassen is wereldwijd bekend in de autosport en die kennen natuurlijk de kneepjes van het vak om een mooi circuit te maken. En dat kunnen wij hier wel zeker aanbieden. Met deze faciliteiten komen de stuurmanskunsten van de diverse coureurs meteen bovendrijven. Ik heb vandaag zeker al talenten gezien. Hè. Iedereen moet ergens beginnen. Ik vond Max Verstappen is heel hype in Nederland en die is ook ergens begonnen op een club. Dus mensen moeten ergens beginnen en automatisch naar veel oefenen. En als er talent is, gaat dat zeker verder. Maar laten we zeggen dat wij op clubniveau de jongens hier rustig een kans geven om zich te ontwikkelen op een rustige, gemoedelijke sfeer, voordat ze eventueel later stappen in de karting of in de autosport zouden zetten. En sinds vrijdag is het ook mogelijk om jezelf voor een kwartiertje even Max Verstappen te voelen. Weliswaar met een Honda motor en een maximumsnelheid van 75 km per uur, maar toch genoeg om de adrenaline te ervaren. Voor diegene die het karten met vrienden of collega's wil ervaren, heeft Ben nog enkele tips. Laat zeggen, stuurvaardigheid is natuurlijk belangrijk, maar ook heel belangrijk is de kunst om op tijd te remmen, op tijd terug gas te geven, heel netjes naast de banden te rijden, om niet te veel tijd te verliezen, om een goede, snelle rondetijd te zetten. Meer informatie over de kartclub is te vinden op de website racewayvenray.nl.